En dit is dat het dienstwapen, de Walther P99Q. Een flinke verbetering, vindt de politie. Hij is preciezer, de loop is langer en er wordt meer gasdruk opgebouwd in het wapen zelf, waardoor het projectiel, het patroon sneller gaat. Ja. Dus er worden de schietresultaten die nemen daar. Het wapen is makkelijker te bezinnen, wordt ook minder snel sparrig. En vlugger als de Walther P5, want de nije had geen hammer. Je hoeft minder kracht te zetten om het schot uit te laten gaan. En je hoeft net meer te denken van wat is nou de stand van mijn wapen ten opzichte van de hamer. Die zit er net maar op. Dus altijd als je hem trekken is het dus het wapen in dezelfde situatie. Hij is zowel van rechts als van linkshandigen. Alle bedieningsonderdelen zitten hier op rechts. En die zitten op dit wapen ik al hier op rechts. Maar het nije wapen, daar zitten ze ik aan de andere kant. En bij de ouders juist dat er helemaal niks zit. Geen bedieningsonderdelen. Politiecursisten doen het examen op de shitbaan in Drachten. Laat vallen! Laat vallen de wapen! Laat vallen! Laat vallen! Laat vallen! Nou, het bevalt hartstikke goed. Hij is gebruikersvriendelijker. Er zitten onder andere richtmiddelen op die licht geven in het donker. En voelt u dan niks safer met zo'n nijwapen op stritten? Nou ja, het wapen doet zijn werk wel. Alleen ik denk wel dat het beter is dat we nu allemaal omgeschoold worden naar een nieuwe wapen. Je merkt toch, deze zitten toch meer snufjes op, hè, waardoor het makkelijker gaat schieten, waardoor de resultaten omhoog gaan. Dus ik denk dat het een goede zaak is. En mag ik direct eens een keer machetten? Nee, helaas. Net? Nee, helaas niet. Maar van de instructeur mag het wel. Mis.